Dat is een greep uit de stereotypen die witte mensen over zwarte koesteren. De Nederlander Felix de Rooij kreeg het er zo van op de heupen dat hij materiaal begon te verzamelen waarop die vastgeroeste veroordelen staan afgebeeld. Hij noemde zijn collectie sarcastisch negrophilia, maar wat ze echt te zien geeft is nikkerhaat. De Rooijs indrukwekkende verzameling is te zien op een tentoonstelling in het Amsterdamse Tropenmuseum. En ook Panorama ging er een kijkje nemen in gezelschap van Nathalie de Metz, een jonge vrouw die is opgegroeid in een Oost-Vlaams adoptiegezin. Felix de Rooij, Nathalie de Metz en cameraman Jos Camanayo, ze zijn alle drie zwart. Wit over zwart is hun kijk geworden op wat wit Europa denkt over zijn zwarte ingezetenen. Voor een voorstelling van Afrikaanse volkertypen. Dit spreekt mij aan omdat ik dus 5 jaar geleden, toen ik begon te studeren, ik heb dus Afrikaanse geschiedenis gestudeerd, werd er dus een dergelijke inleiding gegeven bij de cultuurgeschiedenis van Afrika. En kregen wij dus ook een beschrijving van de haartooi en de aard, dus van welke aard het haar is. Of het sterk gekruld is, minder gekruld is, kregen wij ook een beschrijving van de huidskleur. Of de mensen lichtbruin of donkerbruin waren. Het contradictorischste hierbij is dat wij dus nooit een voorstelling van blanken, een dergelijke voorstelling van blanken voorgeschoteld krijgen. Hoe meer informatie je zelf hebt over een bepaald onderwerp, hoe duidelijker je je eigen standpunten kan formuleren en zien waar de westerse wereld is uitgegleden in zijn relatie naar de beeldvorming van zwarte mensen. De norm, de witte westerse norm, die wordt als centraal gesteld. Dat is ook in deze tentoonstelling. Beginnen we met de wereldbeelden, de oude wereldbeelden uit de 16e eeuw. Waarin je ook blijkt dat Europa zichzelf als regina ziet, als het middelpunt van het universum. En ja, die attitude die bestaat nog steeds wel in grote mate, in grote gedeeltes van de bevolking. Niet alle lagen van de bevolking, maar ik denk binnen het normale denken van de westerse mensen. Vooral ook als je gaat kijken naar wat ze in hun jeugd, het negerbeeld is in hun jeugd krijgen uit de kinderboeken. De totale inferioriteit van de zwarte mensen. De zwarte mensen die op één lijn worden gesteld met dieren. En dat geeft tegelijkertijd als zwart persoon in zo'n maatschappij natuurlijk ook een soort ontkenning van je eigen ras. Je wil natuurlijk je niet identificeren met een ras dat op zo'n manier wordt gestereotypeerd. En je gaat dan ook geloven op een gegeven moment in de superioriteit van die westerse maatschappij. Want dat is de informatie die je dagelijks overspoelt. Vanaf lucifers doosjes tot affiches op straat. Moeder mag geen piepen achter dat gordijn, of die zwarte mannekes al gewassen zijn. Deze tentoonstelling is heel interessant, omdat er ook een lijn getrokken wordt naar het heden. Dus de situatie is nog altijd zo. Als er iets geschreven wordt over Afrika, wordt het dan ook wel gesymboliseerd met het wilde. De wilde dier, maar ook vooral het idee daarachter, de wilde zwarte mens. En dat vond ik wel heel interessant om even aan te stippen. Dit zijn dan de strips waar iedereen dus volop kan van genieten. De strips over dus
Het land van het avontuur, Afrika, het continent van het avontuur. Het fantastische, vooral avonturen over de zwarte wilde, de zwarte woeste die dus mensen opeet, mensen verscheurt. En zo zijn er honderden, duizenden strips geschreven waar dus telkens dit stereotype beeld van de zwarte dus benadrukt wordt. Het is vreselijk dat dit nog verkocht wordt en gelezen wordt. De zwart is dus dom, lui, is dus wild, woest. En de woeste wilde menseneter. De zwarte heeft geen cultuur en heeft ook geen zin om zich te organiseren, om zijn rijk te organiseren. Heeft helemaal geen besef van morele waarden. Volgens mij is dit dus het meest aangrijpende beeld, het zeer schrijnend beeld van wat zich heeft afgespeeld enkele eeuwen geleden. Slavernij, dus zwarten, die dus mishandeld werden. Maar dat raakte de witte dus nauwelijks, omdat zwarten dus niet als mensen behandeld werden, maar dus gewoon gelijkgesteld werden met de dieren of nog minder. De zwarte dienaar, de zwarte slaaf, het beeld waar wij toch allemaal zo mee vertrouwd zijn. Dit is eigenlijk de enige taak die de zwarte volgens de witte dan eigenlijk heel goed kan vervullen. Zo is het, zo was het, zo hoort het ook. De slaaf voelt zich heel erg comfortabel in deze positie. Hij vindt het geschikt en dit is zijn lot. En hij glimlacht ook telkens op deze voorstelling. Geklopt, hard geklopt, hard geklopt. Daar wordt aan de deur geklopt. Wie zou dat zijn? Wees maar gerust, mijn kind, ik ben een goede vriend. Ook al ben ik zwart als roet, ik meen het wel goed. Zwarte Piet is een travestie van een zwarte. Het is een witte die zich zwart maakt, die zich net als de minstrelen eigenlijk probeert in te leven in dat wilde Afrikaanse. Hij heeft behalve dat ook een volgend stereotype dat hij een knecht is. Hij is een bediende van de witte man. Dus de meester-slaafrelatie die ook natuurlijk uit de slavernij komt. Want Sinterklaas en Zwarte Piet die zijn eigenlijk pas rond het eind van de slavernij zijn de populaire figuren geworden. Is Zwarte Piet echt als helper van Sinterklaas geïnstitutionaliseerd. Behalve dat is ook nog de boeman die dus eigenlijk de kinderen bang maakt. We zingen en we springen en we zijn zo blij, want er zijn geen standen kinderen bij. Pas op, als je niet braaf bent, dan krijg je te maken met Zwarte Piet. Dus van kleins af aan krijgen ze al ingestompt, ingepompt. Dat is zwart, daar moet je voor oppassen. Het zwarte dreigende gevaar. Pas op, als je dus stout bent, als je ondeugend bent, dan komt Zwarte Piet en dan krijg je van de roe. Wie stout is de roe? Dit is dus een heel goede voorstelling van de missionering in Afrika. Dus de blanken moesten dus de wilde zwarte zien in te tomen in die zin dat dus de godsdienst ook moest opgelegd worden. Het zwarte werd dus stond dus eeuwenlang eigenlijk voor het verdoemde, het slechte, het niet zuivere. Terwijl dus de blanke christelijke mens voor het goede stond. En daarom moest de zwarte wilde dus ook bekeerd worden. Moriaatje, zo zwart als roet.
ging eens wandelen zonder hoed. En de zon scheen op zijn bolletje, daarom droeg hij een parasolletje. Over het algemeen blijken dus de oude stereotypen om zwarte te gebruiken in relatie tot koloniale producten als koffie, thee en tabak, als entertainers, als seksuele lustobjecten en vooral nieuw als sportlieden met een natuurlijke oerkracht. Die elementen die, zijn de allerduidelijkste die overeind zijn gebleven in de jaren 80. In de sportwereld worden er altijd toespelingen gemaakt op de aanwezigheid van zwarten. Voor zwarten zou het namelijk gemakkelijker zijn om sportief te presteren, om goed te presteren. Dit is Hollis Conway. Om het echt in uiterst te zeggen, eigenlijk moet hij nog leren lopen voor een goede springer. Hoe oud is hij ongeveer? Hij is 20 of 21 jaar, dus nog heel jong ook. Ja, wat doet hij dan verkeerd? Ja? Ja, dit is de fase. Ja, hij kan nog veel verder uitstrekken met slingerbeen. En, ja, het is allemaal niet echt gecontroleerd zoals bij de anderen. Het is een natuurspringer. Het is een natuurspringer, ja. Als een zwarte goed presteert, dan is dat van natuur, omdat hij dus van nature uit geen problemen heeft. Als een blanke goed presteert, dat is dan omwille van zijn doorzettingsvermogen en heeft hij bloed en tranen gezweet. Sebastian Coe is bovenal een van de grootste halve fondlopers uit de geschiedenis. Hij heeft de koele charme van de gentleman, is intelligent, goed gemanierd en beschaafd. We hebben ook een heel goed voorbeeld van de Franse tennisspeler Yannick Noah. Als die wint, dan is hij de Franse Yannick Noah. Maar als hij verliest, dan is hij dan toch wel weer de Cameroenees. Ik geloof ook dat binnen de westerse maatschappij er ook überhaupt geen gelijkwaardigheid is nog totaal tussen man en vrouw, tussen de seksen. En ik denk ook dat de ontwikkeling van de vrouw en de ontwikkeling en de acceptatie van de andere rassen binnen de maatschappij eigenlijk parallel lopen. En dat we, en ik hoop dat we ook gelijktijdig de eindstreep zullen bereiken in onze ontwikkeling naar gelijkwaardigheid. Je bent vrouw en je bent zwart, dus wordt het dubbel zo moeilijk. Voor een vrouw heeft nog altijd niet de gelijke rechten, wordt niet altijd gelijk aanvaard zoals de man. En je bent zwart en je bent vrouw, dus het wordt dubbel moeilijk. Rum negrita. Rum, een genotsmiddel voor de stoere man. De zwarte vrouw wordt afgebeeld op de rumfles. Al gauw kan het verband gelegd worden. De zwarte vrouw is niet alleen een vrouw, maar ze is ook een seksueel gebruiksvoorwerp. En ze wordt niet alleen voorgesteld op de rumfles in die positie, maar ook vervult zij dezelfde functie in het entertainment, in de showbusiness. Zoals Tina Turner, die houdt wel het stereotype levendig van de zwarte vrouw die dus als tijgerin soms wordt voorgesteld. Dat is dus wel verkeerd, vind ik wel.
laat zien als zwart, die staan boven het zwarte. Dat is totaal iets anders. Ik weet niet of u de film Do the Right Thing van Spike Lee gezien hebt. Het is een zwarte Amerikaan die dus een film gemaakt heeft over racisme. Niet alleen racisme, maar dus het leven van de zwarte in een bepaalde buurt in New York. En dan gaat hij op een gegeven moment een conversatie aan met een Italiaan en die vraagt wie is je favoriete zanger? Prince. You're a Prince fan. Boss, Bruce. Prince. Bruce. Pino, all you ever talk about is nigga this and nigga that. And all your favorite people are so-called niggas. It's different. Magic, Eddie, Prince are not niggas. I mean, they're not black. I mean, let me explain myself. They're not really black. I mean, they're black, but they're not really black. They're more than black. It's different. It's different? Yeah, to me, it's different. Ik herinner me, we moesten de laatste jaar in de humaniora moesten altijd een feestje bouwen. En dan de groep waarin ik dus zat, dat was dus automatisch zo dat ik dus Diana Ross zou zijn. Dat wij dus een muzikaal nummer zouden gaan doen. Ik geloof dus dat er helemaal niets verkeerd is in principe met zwarte mensen die goed kunnen zingen, dansen of seksuele lustobjecten zijn. Net als witte mensen en groene mensen en gele mensen. Dat is een universele menselijke kenmerk. Het enige is dat als er bepaalde elementen van je menselijkheid worden uitgelicht en alle andere elementen die worden ontkend, dan is dat een heel ernstige beperking. Ik geloof dat het heel belangrijk is om beelden te kunnen laten zien van zwarte mensen met een economische, een politieke of een intellectuele status, zodat ook de jonge mensen die in de westerse wereld worden opgegroeid dus andere rolpatronen en stereotypen krijgen om zich aan op te werken. Omdat dus in de westerse maatschappij heb je natuurlijk beelden van mensen van bankdirecteur tot postbode. En waarom bestaat dat niet bij de zwarte mensen? Zijn heel goed als swingers, maar bankdirecteuren. En ik geloof dat dat heel duidelijk laat zien hoe slecht het gesteld is met de situatie en de gelijkwaardigheid van de zwarte mensen binnen de westerse maatschappij. Wij worden niet vertegenwoordigd in België. Ik bedoel, zwarte mensen waar men dus kan naar opkijken, die een leidinggevende functie hebben in politiek, die verschijnen op tv, presentatiejournalisten. Wij hebben geen zwarte journalisten, wij kennen dit niet. Politiek, ministers, om het even welke politicus. Wij kennen geen zwarte prominenten. En dat vind ik heel erg spijtig. Heb je op school ook iets ondervonden van de stereotypes zoals ze hier hangen? Ik was een vreemde eend in de bijt, maar langs de andere kant was ik wel heel snoezig en lief, omdat ik dus als enige zwarte op die school dus vertoefde. En dat vonden ze dus wel aardig. En toen kwamen zelfs leraressen naar mij en wilden ze mij betasten en mijn haar even voelen, omdat ze dus nog nooit een zwarte van dichtbij gezien hadden. Dat vonden ze dus wel heel leuk. Kinderen kennen dus de puberteit, maar zwarte kinderen, zeker kinderen zoals ik die dus in België opgegroeid zijn en geadopteerd zijn, maken die puberteit mee. Maar dan nog het probleem van zwart zijn de enige zwarte in een blanke gemeenschap, want zo bekeek ik het toch, was dan dubbel zo hard.
je staat stil bij vragen zoals wie ben ik, wat ben ik. Je ervaart dat je realiseert en je ervaart dat mensen je ervaren als bijna zo goed om blank te zijn, maar toch net niet zo goed. En dan, het is een soort tweestrijd. Het is heel erg moeilijk. Mensen zien je niet heel graag als je te donker bent. Wat dus wil zeggen, mijn oorspronkelijke huidskleur, zonder dat die gebruind, zonder dat die donkerder is. En dan interpreteer ik dat als hoe lichter ik was of hoe lichter ik ben, hoe beter hoe meer ik bij die witte kan horen. Ik ben niet goed genoeg om bij de witte te horen, maar ik sta er dichter tegen. Ik ben bijna goed genoeg. Contact zoeken was heel belangrijk voor mij, om gedachten uit te wisselen, gevoelens uit te wisselen, banden te hebben, banden te scheppen met zwarte, zoals ik ze noem, broers en zussen. Dat had ik nooit gehad met blanken, dus ik wou weten ik had daar nood aan, ik wou weten hoe het voelde. Ik had er nood aan, als zwarte had ik daar nood aan, om dus met andere zwarten om te gaan, bij andere zwarten mij goed te voelen, bij andere zwarte vrienden te zijn gewoon. En dat is iets wat heel moeilijk te verwoorden is. Europa heeft eigenlijk zijn koloniaal racisme buiten Europa altijd gepleegd, in Afrika en in het continent van Amerika. En nu komen dus de mensen uit de koloniën, worden een onderdeel van de maatschappij in Europa, die natuurlijk door de eeuwen heen een soort vijandbeeld heeft geschapen van die zwarte mensen die uiteindelijk mede verantwoordelijk waren voor de economische opbouw van Europa. En het is zo dat ze eigenlijk als buitenechtelijke kinderen worden gezien en niet de rechten hebben om zich te kunnen ontwikkelen in de maatschappij die de witte westerse mensen hebben. Want men gelooft nog steeds dat Europa wit is, terwijl er heel duidelijk aan de gang is in Europa dat Europa aan het zwart worden is, dat de migranten die dus hier binnenkomen ook worden toegelaten op binnen bepaalde aspecten van de maatschappij. En dat als er economische en politieke macht zou gegeven worden aan de zwarte mensen binnen Europa, dat een heleboel structuren zoals die nu zijn niet meer zouden kunnen functioneren.